Je begrijpt. Wat zal eens maar voor doet die idee? Nou, de Guasani. De Guantinstak na Goede Vrijdag. Maar dat is schrijf in de Bijbel zo lezen. Want ja, dat je de Fesa de Masra zou mogelijk Santa Coma Candra. Lees het zo. Dem, disi, de mi Fesa. Disi de Fesa of Masra. Lees het. 60 days umufudu uroko. Maar die voor 7 days, dit is Sabbat voor rostu. A Sabbat voor rostu. Je ziet, a Sabbat na een Fesa de voor Masra in de Bijbel. Maar sa, sakra la desma ik wa foto go paisani, de go chelo, dat zo onder dat go kerki. Lek na die dat na die kado, ano true na alleen, lees. Wan Santa Coma Candra, sa roko tapu. No sa roko tapu dat dei dat die kwet. Yes, a Bijbel taki, de Fesa de kado, nou a eerste wana Sabbat. 60 days na yo woko. So de la eerste woko dei. En je woko tanga feda. Dat wordt tak da kina de Masra dat dat na Sabbat. Lees. Adela Sabbat voor Masra. Na ala eso. This is the Fesa voor Masra. A Bijbel tak this is na de Fesa voor Masra. Dus we zullen Israël plaatsen dat ja, uno mit na Pasen in de Bijbel. Uno mit na Goede Vrijdag in de Bijbel. Uno mit Stille Zaterdag in de Bijbel. Maar juist de man zei lezen die in de Bijbel naar de maat we vinden de man een secte. Maar we lezen die een secte in 1 minuut. We Google zijn naar een secte, dan we lezen die u. Dan we sorry, zomaar naar werkelijke secte. Lees het zo. Disi, de dem Fesa voor Masra. Dem Santa Coma Candra. Disi sakari naar de juiste tem. Je ziet naar de juiste tem. Wat zeg? A eerste wana, 7 days lang Europa, 60 days lang Europa, en 7 days lang Sabbat. Dat wordt dat zo de eerste Europa day. Van wiki. De ma potele code eerste day, moeder de eerste Europa day. Je begrijpt? Maar in een kalender zit de mij zo de eerste day van wiki. Dus je Europa 60 days lang, a 7 days na 10 days kan doen. Dat wordt dat Sabbat. En dat schrijft in de Bijbel. Lees het. Vers 5. En die voor 10 na 4 days, voor de Fossimum, na Mofonetti, de Pascha voor Masra. Je ziet, a Pascha voor Masra. A Pascha aan een Pasen, dat zijn mij leren. A Pascha aan een assembly Pasen. Want we gaan Google, dat we gaan naar Pasen. We googlen even snel. Dan lees je wat zo. Vers 5, Letivicus 23 vers 5. Na die voor 10 na 4 days, voor de Fossimum, de Mofonetti, de Pascha voor Masra. Vers 6. En die voor 10 na 5 days, voor de Strefimum, de Fesa, voor brede, zonder stuur tegen die Masra. 7 days langer, onze nyang, brede, zonder stuur tegen. En hier is aan Bijbel dat je 7 days langer, onze brede, zonder kist. Zonder een bak poeder en een bak soda. No akes maar zei ik was zonder kerk in een Fesa. Wat die de oorfeest dat je nog mag niet voor met die. Dat is die woorden mag niet. Dat nog schrijft nog een pres in de Bijbel. Nou wat peesje in de Bijbel en nog schrijft dat die de dat is die woorden mag niet. Nou wat peesje nog schrijft. Hoe nu een lees is dat schrijft in de Bijbel. Dat 7 dagen lang je nog mag niet kist. Lees. Dat Steven. En dat was die keer. Na abi, wan Santa Coma Candra, nosa roko na tapu da deidati. Baby, lazy. Na sa make you one fire offering di Masra. 7 days langer. Die voor 7 days, de da Santa Coma Candra. Nosa roko tapu da deidati. Elji. Gar a Bijbel tak 7 days langer. Yo nya brede zonder okjes, nanga surte. Dat want taki zonder een bak soda, zonder een bak poeder. Dat nou de Fesa deze mij taki in de Bijbel, dat na Pascha. Dat de Google zijn na Pascha. Dat Pascha want taki die de Israëlieten brengt moet uit Egypte. Dat nou op de Fesa deze Masra. Maar Pasen not in de Bijbel. Pasen no script in de Bijbel. Goede Vrijdag no script in de Bijbel. Stille Zaterdag no skivi in de Bijbel. Dat we al leren is maar voor dat we na sa skivi dat we doen. En wie dat je een pikief kan doen na sa skivi, dat je doet. Als we gaan doen in de zonde kelly, dan zijn de wetballen dat we gaan doen. Dat die de stille vrijdag, goede vrijdag in de magna met. Nou een leid op. En de meer heeft ze dat we stak alle de worsten tapu werkelijk consang. De mij denkt dat nou, dus man mag niet met die. Nou een leid, een groot tapu libi een beetje leid. Daarom de man colère hoe nou tak toe man kan doen een beetje. Maar nou een leid. Dit maar vijf. Zo actie was het.
Of sa pasen eigenlijk. Pasen de matak na opo baka visus we denk ik ook moeten. Maar als kika in je Bijbel tak na die yung upaksin. You sa no. O lees you so remember. Am may bole liwa busa ni may si. Libi sa manolo bia tu. Deve tak ya tu dala sa may lo. Sa mano alikatu. De denk tak ay de mayana sekte. So lang nga baka makonfle de follow kwa busa ni da de ma sekte. Je ziet, lees gewoon door. De smak moet dat keer, je moet naar pangen Bijbel, ja, de smak moet dat keer. Je dat even kon, look dat, kon look zo de man jij leest uit de Bijbel, of dat true, of dat is een pastor dat zo net. Je moest dat toch? De smak ben kon dat dat, hoe we wat tel ik zo net about pastor, de tekst ja pastor lees, dat kon lees je samen naar aan je. Maar de tekst dat niet was dat, de note, je moest dat lees wat dan. Letivicus 23 vers 6. En die voor 10 naar VVD. Zodat schreef hij moe. Die dat Fesa voor brede condrostuurdegi die Masra. CBD langa. Unsa nyang brede condrostuurdegi. Nada fosite. Unsa abi wansanta komakandra. Unosa du roko na tapuda deidati. Maar sa make you one fire offerandi die Masra. CBD langa. Voor dat CBD. Down. Santa Comakandra. No sa tu roko taputa deida. Je ziet, no one christen me vira fesa ja CBD langa. Na 3 dagen go vir eerste Pasen en tweede Pasen en goede vrijdag. Dat no schrift in a Bijbel. Dat no schrift in a Bijbel. Zo wel eens dan a fesa fu zuurdegi, brede sondro zuurdegi dan na CBD langa je hoor a fesa dat. Maar sa, de is mij dus aan schrift in a Bijbel. Dat de vindt dat de man zei dus schrift in a Bijbel na secte. Maar we lezen dit op Google, zo want dat secte. Een secte want dat die, een organisatie zij volgen de doelstellingen voor een leider. Maar hoe nu doen ik zo een leider het takkie? Na sa Bijbel het takkie na dat we doen Christus na een leider. Je begrijpt toch? Dat Christus na een leider dat we volgen. Je ziet, ga naar Google. We gaan op Google zou het passen. Maar in de Bijbel passen is comfort. Je ziet, passen wil zeggen, wat is passen? Christenen vieren met Pasen de opstanding van Jezus Christus uit de dood. Op Goede Vrijdag sterft hij aan het kruis. 3 dagen later herrees hij met zijn dood in zijn zonden van mensheid weg op zichzelf. Je ziet, maar in de Bijbel schrijft, next to schrijft dat naar de Sana toe woord. En if de man dat kan de vrijdag, dan van de mij vieren zonde, dan de mij vieren pas zonde. Eerste Pasen, dat wordt aan de klok. De van man de vrijdag, dan viert er 3 dagen. Met Theodoro. En we gaan 24 dagen. Ja, ik heb broertje. De van man de vrijdag. Van man uitje zonde, dan de man dat naar 3 dagen lang aan man de. Hier had je toch broer. Bloed. Je man dat Christus de vrijdag. Dan maar op zonde, na 3 dagen. Adoro 3 dagen. Adoro 3 dagen toch. Maar dokters van je gaan zijn doopbostan. Dat na 3 dagen man de dan maar op. Dat we 4 Pasen na eerste kerstdag. Na rommel. Eerste pasta. Dus maar op een lee. Dus maar op een ware. De op een lee. En voor hem is het door zijn dat het koefie. Stephen, dat fositi, usas abi, wan santa komakandra. Unosa tu roko, na da dei dati. Maar sa make you one fire offering die Masra. CBD langa. Die voor CBD, de wan santa komakandra. Unosa roko, tapu da dei dati. Dus je hebt gezegd de CBD, eerste one, na laatste one, en lekwan sabat. In de roko tapa dei dati. Lees het door. Vers 9. En Masra betaki die Moses taki. Piki dem Israël suma taki. De kom na ini da kondre disi mi sa gi en sa koti da grom fu hem. Da sa chari wan taki fu hem fosi froktu. Fu grom di dem priester. Vers 11. En asa de wan taki fu festa. En asa de wan asa wani asa wai wan taki fu festa festi fu Masra. En asa
En as a wai dat taki na fesi fu Masra. Fu Masra sa teki daki di da mamanteng baka da sabat da priester sa wai hem. Je ziet dus nou a Fesa de a Fesa fu fos frok toe. A Fesa fu fos frok toe dape. Dus fu fende feesten die fu Masra gado, ja bi kwa Letivicus 23. Asa, Pasen no de in a Bijbel. Kerstfeest no de in a Bijbel. Goede Vrijdag no de in a Bijbel. Stille Zaterdag no de in a Bijbel. Verjaardag no de in a Bijbel, maar toch we vieren sana dat we tak we bribing kado. Zo kado we niet. A kado van grondtapu. Ano a kado fu a Bijbel. We are gods, we are kings, we march in faith, 'cause we believe we can change the world to what it needs, stand against our enemies, 'cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. We are gods, we are kings, demanding change 'cause we believe we can.